Oh. Wat is dat nou? Waarom is je een Lego-blokje daar lang? Ja, ik probeer een wereldrecord te verbreken. Ik zit hier nou toch thuis, denk ik zo goed een wereldrecord verbreken. Dit is Waas. En dit is Bente. Door corona kunnen we erdoor natuurlijk. En daarom proberen we thuis maar de gekste dingen uit. Dit is Mooi Thuis. Dat was dus in het Guinness Book of World Records komen. Klopt. Maar welk record was dat wel dan? Ik ben 31 blokjes stapelen in 30 seconden. Zal ik dan de tijd voor erbij houden? Nou, dat ik niet goed idee, ja. 3, 2, 1. Stop! 2, 4, 6, 23. 18. Vind je net zo heel veel vrouwen zitten? Eerste poging, ik denk dat we nog een keer met proberen. Ja, dat denk ik. Stop! 20. 21, we komen dichterbij. Oké. Ik doe mee, jongen. Probeer je ook maar. Dit wordt helemaal niks. Laten we een hoorrecord verzinnen. Nou, ik zal je eens wat vertellen. Ik heb er een op Google gezien. En daar hebben we dit voor nodig. Binnen 30 seconden moeten we de 38 van deze ding op die gezicht pakken. Nou, is die baard misschien net zo handig. Ik ben zo 4. 3, 2, 1, go! Degene die deze papiertjes ziet, kan hier wel even iets betere plakjes kunnen krijgen. Nou, ik ben er in ieder geval een stuk knapper op. 1, 2, 3, 4. Nou, die beurt. 3, 2, 1, go. Stop. Ik kom wel even. 11, 12, 13, 14, 15. Nee. Daar heb ik boem. Nee, doe je spitje. Oh. Nee. De conclusie? Ja, ik moet eerlijk zeggen, een Guinness Book of World Record verbreken, zie ik toch een beetje onderschat. Dat is nog net zo makkelijk, hè? Het enige voordeel is wel, we zijn in ieder geval weer even mooi bezig geweest. Ja. Want we zitten toch maar mooi thuis. Inderdaad. Voor de rest heb ik dan niet gedaan. Nee. Kun je mezelf op deze manier in het Guinness Book of World Record komen? Of het uw record verbrutsen, deel het dan. Via de hashtag mooi thuis.